Maar deze boot, die het varen kan op accu's en op zinnecellen, wordt de 24e editie van Boot Holland openen. En wat we nijgen is dat we electric-only routes maken. Dat zijn routes in natuurgebieden waar je alleen nog maar elektrische boten inmaakt. En dat is natuurlijk prachtig, want dan kun je op een hele stille manier genieten van Friesland. Nou, die lezen wij aan bij Heeg Oudegeer, de eerste Geesterpollen. En de tweede komt nu in het Boeteveld, de Wetterwoorden, dat is bij Veenwoorden. En wat die nep aan je docht bij de opening? De provincie had ook restgebieden van vogels inrichten. Want het thema van deze Boot Holland is met oog voor de natuur. Nou, we hebben prachtige natuurgebieden inrichten bij het Potskaart, bij de Snitsermaar. De Wolventinten, prachtige naam, bij het Heidenskip. En dat zijn ook restgebieden voor de vogels. Dus met Frieske Maarten ben we aan het investeren in de economie, maar ook in de natuur. En we weten gewoon dat als dat goed in balans dorst, dan is voor elke een goed. Op de beurs maar liefst 65 nieuwe boten. Liekers de Smelne Flat 42 OK Luxury. De Sirius Yacht Brightly 1260. En de Hollander Trent 32 Saint-Tropez 2, of is het de? De Frieske Marrekrieten meldt jood dat ze nieuwe onlisboeien op gadelijke plakken op de Frieske Marren onlissen. We hebben nu 25 en wij willen naar 2018 toe ongeveer 100 boeien gaan leggen in totaal. Dus dat is een beetje het streven. Overal de Frieske Marren heen. Ja, overal. Ja. En we zijn nu aan het zoeken naar goede plekken. We hebben vorig jaar mensen ook gevraagd van geef eens door wat je nou een goede plek vindt. Dus we zijn aan het zoeken naar mooie plekjes waar mensen graag liggen. Boot Holland is nog ontemooi waasje.